Het is nog heel tijd het peteer van de dij in de regio. 9 uur oud is jong kregen de politie meldingen van een groot vuur op het kruispunt van de Vlawij met de Kwartelane in Kalmensweg. Gemeente en helpdiensten hienen in het voorapparaat dat grote vuurbulten op kruispunten net tolereerd worden zoen. Branden we bij het veiligheid van mensen of een eigendom bedriegen we, dan wel dat er de helpdiensten net langs kennen, dat het op een kruispunt is, ja, dan moet er optreden worden, want dat maakt aan de kant, want we moeten de veiligheid van Elsen wel garanderen kunnen. De ME wie jeder op het plak van de brand als de brandwacht. Het optreden van de ME had nevens FNP-raadslid Angela Soeboer benamen voor verdere escalatie zorgen. Het aanvallen van hulpverleners praat ik net goed. Het oorgestelde, daar mag je extra worden. Alleen de inzet van de ME op deze wijze had denk ik meer kweer dan dat het goed dien had. In het dorp Kalmensweg is een soort kritiek op het politieoptreden. Burgemeester Kramer wil daarom de gang van zaken goed evalueren met politie en justitie. Er wordt aankomende toonsje mee begonnen. Dat mag net even niet zo hasten, dat mag echt even gedegen goed gebeuren, want er liggen wel forse vragen vanuit de meerskip. En dat snap ik en daar moet ik een antwoord op komen, ik richting onze gemeente hier. Dus dat is heel goed dat er naar jongen wordt en dat zal nog wel even worden voordat die evaluatie er echt is. Soeboer had een soort klachten gekregen over het politieoptreden. Hij vindt dat de politie en ook de burgemeester wel wat uit te lezen hebben. Wist je hoeft van mij net, oh sorry jongens, we zullen het nooit wedden, want te zeggen, maar lees wel uit waarom wat er gebeurd is. Lees ik uit wat er fout is en hoe je het een oren keer misschien oorsdwang kunnen doen. En wist, deze jongens ben je zuurtjes, het ben je een pakje zoeker. Die zei ze advies op een beulen sloegen en we wat flikt, geen enkel probleem, dan we het zelf dienen. Maar dit bij jongens die benauwen de beulenstraat, die zeiden, we dienen Hielendal neer. Waarom al voort? Of mensen die het inderdaad gewoon voorbij komen. Nou, en dan moet je heel goed zien, wat is daar misschien, hoe kun je dat een oren keer misschien oorsdwang. Een paar uren na het ME-optreden wie een nieuwe vuurbult op het kruispunt het middelpunt van een groot feest met honderden mensen. Politie en brandwacht lieten doe vuur- en feestgangers gebeuren. De heid van een 17-jarige jongen uit Westergeest die het oppakt waar bij het vreugdevuur vindt dat undercoveragenten excessief geweld toepast hebben. Ik had er alle begrip voor dat als je iemand oppakt dat die onderuit halen wordt en dat is op een strijd donderste. En dan krijg je een knibbel in de regen of doe haast een kras ergens. Dat is het risico van het vak. Maar net dat als je je net verzetten en je bent minderjarig, dat je dan echt nog tot bloedens toe slijm worden. Dat is excessief geweld. En dat moet beslist wat aan die worden, vind ik. Het rekketroffel nog heel tijd terug wat er bad is met zijn zoon. Maar net sinds steende dat vindt hij geweld en helpverleners ek boeten alle proporties. Als ik daar aan het werk ben en die wordt belaagd, dan vind ik, en ik nou letterlijk dat mijn zoon zoiets toch dien had, dan moet ze daar keihard voor straf worden. Dat doe je gewoon net. Maar dat wie net onderhoorn. Dus ja, ik kan er gewoon net bij waarom als deze inzet nou gebeurd is. Ik heb proberen ongiften te doen. En daarvoor heb ik direct tijdens het verhoor aan de regisseur van nou, ik wil graag, wie had nou dit verhoor? Maar ik wil graag de andere kant van de zaak belichten. En mijn zoon is in mijn optiek mishandelen. Ik had het ook overlegd met de advocaat. Ik wil heel graag dat ik nou ongifte doen kan, of dat Steven in van ongifte doen kan, van mishandeling. Maar dat is net geen zo dat het moest. Ja, daar is dan geen ruimte voor. Dat is verwezen naar het lokale bureau. Als die bellen, dan zeggen ze ja, maar je kan het algemene nummer bellen. En zo viel het van roffel of worden ze van het kastje naar de moren stuurt. Dat het qua ME-inzet net zo matten hier is voor een heel soort inwoners van de Zwijg nog heel tijd de uitzoeking. Van plaatselijk belang stiert één ding als een peel op een wetter. Wij zeiden vooral van laten we goed onderzoek plakvinden van alles wat je plakvoen had. Onafhankelijk onderzoek. Dat de feiten boven tafel komen en dat je van leerd wordt. En dat je de goede dingen gebeuren.